In dit filmpje gaan we kijken hoe je de afstand tussen twee lijnen kan berekenen. Dan praten we altijd over twee evenwijdige lijnen. Want als twee lijnen op elkaar, twee dezelfde lijnen zijn, of twee lijnen die op elkaar liggen, dan is de afstand natuurlijk nul. En als je twee snijdende lijnen hebt, dus twee niet evenwijdige lijnen, dan kan je geen afstand bepalen, want ze snijden elkaar. En op andere punten, dan hebben ze andere afstanden van elkaar. Dus dan kan je niet echt de afstand tussen twee lijnen berekenen. Dus we hebben het alleen over twee evenwijdige lijnen. En nou, hoe doe je dat? Ik heb hier twee formules van lijnen. I is 2x min 5 en I is 2x plus 2. En dat was eigenlijk deze ook. Dus ik ga deze even kopiëren. En dat is wel heel jammer. Dat ga ik niet op die manier doen. Deze heeft hij niet goed gekopieerd. Hij heeft de vorige gekopieerd, denk ik. Maar goed, ik ga hem even kleiner maken. Dus ik heb twee evenwijdige lijnen. En dit is de lijn die hoort bij K. Dit is de lijn die hoort bij L. En wat je eigenlijk moet doen, is je moet een punt op een van die twee lijnen nemen. Dus dat kan je doen door een x in te vullen, op die of op die. Laten we de lijn pakken waar het makkelijkst te rekenen is. Misschien is 2x plus 2 het makkelijkst te rekenen. Dus dan kan je x is 1 invullen. Maar ja, aan de andere kant is dat ook bij die andere ook makkelijk. Dus het maakt op zich niet zoveel uit. Laten we hier x is 0 invullen. En als ik 0 invul, dan krijg ik 2 keer 0 is 0 plus 2 is 2. Dus ik kan zeggen dat het punt 0,2 op de lijn L ligt. En dat zie je hier ook. Dat klopt ook. Dus we kunnen zeggen A 0,2 ligt op de lijn L. En wat je eigenlijk dan wilt doen, is je wilt de afstand berekenen van dit punt. Die noem ik nu dus A. Van A tot lijn K. Dus we zijn nu eigenlijk overgestapt van afstand tussen lijn K tot lijn L. Hebben we nu dat we de afstand gaan berekenen van punt A tot lijn K. En afstand van punt tot een lijn, ja, dat heb ik in een vorig filmpje uitgelegd, hoe je dat doet. En dat kan je dus doen aan de hand van de afstandsformule. Dus dan zouden we de formule van lijn K moeten herschrijven naar 2x min i min 5 is 0. Dit is die formule van K, herleid naar 0. En dat zetten we hier in onze teller. Dus dan krijgen we 2 keer de x-coördinaat van A, dat was 0, min i, en de i-coördinaat van A is 2, min 5, in absolute waarde, gedeeld door a kwadraat plus b kwadraat, en daar de wortel van. Dus gedeeld door 2 in het kwadraat plus min 1 in het kwadraat, en daar de wortel van. 2 keer 0 is 0, min 2, min 5 is min 7, maar omdat het in de absolute waarde staat, wordt dat positief, dus 7. En 2 in het kwadraat is 4, plus 1 in het kwadraat, dat is dus 5, en dan krijg je dus een wortel 5. En omdat ik een wortel in de noemer heb, vermenigvuldig ik de teller en de noemer met dezelfde wortel, dan krijg ik dus 7 wortel 5 gedeeld door 5, en dat is dus 1 2 vijfde wortel 5. Nou, nog één voorbeeldje. Ik heb hier twee lijnen, twee vergelijkingen van lijnen, lijn M en lijn N. Ja, zet het filmpje even op pauze, zou ik zeggen, en probeer zelf dit ook uit te voeren. Dus wat is de afstand tussen lijn M en N? Ik kies een willekeurig punt op N of op M. Ik doe die van M, daar vul ik voor x0 in.
kan ook een ander getal invullen, maar ik kies bewust voor nu 0, zodat i een mooi heel getal is. Dus als ik voor x 0 invul, ik moet weer even punt a, dan krijg je 3 keer 0 is 0. Dan min 2i is 8, dan moet ik 8 delen door min 2, kom ik op min 4 uit. Dus de i-coördinaat is min 4. Dus ik kan zeggen a met coördinaten 0, min 4 ligt op de lijn m. Of op lijn m. Ligt op lijn m. Nu we dit hebben, kunnen we dus zeggen, ik haal die vraagteken even hier weg, dat we ook de afstand kunnen berekenen van punt A tot lijn N. Want we hebben al een punt op de lijn M, dus we moeten van dit punt tot de andere lijn de afstand berekenen. En dat doen we weer met de afstandsformule. Dus we gaan lijn N, altijd kijken wat je hier hebt staan als lijn, die gaan we herleiden naar 0. Dus dit kunnen we opschrijven als 6x min 4i min 1 is 0. En dan ga ik de coördinaten van A invullen, dus dan krijg ik 6 keer 0, min 4 keer min 4, min 1, absolute waarde, gedeeld door 6 in het kwadraat, dat is 36, plus min 4 in het kwadraat is 16, en daar de wortel van, dan krijgen we min 4 keer min 4, want 6 keer 0 is 0, min 4 keer min 4 is 16, 16 min 1 is 15, en daar de absolute waarde van nemen, dat blijft dus 15. En dit is dan de wortel van 52. Als ik het goed heb. Ja, de wortel van 52. Ja, en dan kan je dat weer keer wortel 52 doen. En dan wordt dat uiteindelijk 15 52ste. De wortel van 52. En ja, dit is nog verder te vereenvoudigen, maar ik even nadenken, volgens mij met 16 keer, nee, als ik dit door 4 deel, wat krijg ik dan? Dan krijg ik 4 keer 13, oh ja, dat is dus 2 wortel 13, dus dit kunnen we ook opschrijven als 30 gedeeld door 52 wortel 13, want wortel 52 is 2 keer wortel 13, en 2 keer 15 is 30. En dat is dus 15 26ste wortel 13. Ik heb dit niet voorbereid van tevoren, waardoor ik dus even rekenwerk hardop moet doen. Maar hier kom je dus op uit. Ik hoop dat je het hebt begrepen en heel veel succes verder.